sê vir jou, like, sy is nie goed genoeg. Vraag vir jouself, maar wie praat dan nou? You know, en ons brein is mos maar, hy is so negatively opgezet sometimes. En dan is wat ik doe, ik begin terug te praten toe en ik zeg, nee, ik is alright, ik is goed. You know, van als zij het gaat laten flow en ze gaat laten het veel overwhelm, maar doe het, like, doe het. En dat is wat ik doe, ik probeer mezelf uit te praten. You know, like, ik laat die thoughts build up, because if you can allow it, it gets more and more. En dan is in een overthinking waar, in spaces waar, zij zo far away from reality, you know, van actually is, van based on the overthinking thoughts. Dat is ook wat ik doe, ik praat terug in die thoughts, als ik, hij is goed genoeg, nee, hij is goed genoeg, you know. Dus mezelf opbouwen, nee, ik is fijn. Het begint in movement, en hij is aan een movement help. Like, begin net op weer, doen iets maar zoals hij, you know, movement. Ik zeg altijd, dat is ook als ons als mans, als ons stap in praat, dan praat ons lekker. Ons als mans, like, movement help. So dat is ook als therapeutiek om te move.